De Nederlandse overheid committeert zich om kapitaal te verstrekken aan elke financiële onderneming in Nederland die fundamenteel gezond is en levensvatbaar is en stelt daarvoor per direct 20 miljard euro beschikbaar. Daar komen de basisvragen. Wie betaalt die 20 miljard? Meneer Eregang. Uiteindelijk betalen wij dat. Uiteindelijk is al het geld dat Bos ter beschikking stelt, dat is uiteindelijk belastinggeld. Wat moeten die banken daarvoor terug doen? Ja, Bos heeft een aantal voorwaarden genoemd in die persconferentie. En het belangrijkste is, denk ik, dat hij zegt dat er participatie komt, aandelenparticipatie of anderszins. Nou, en dat laatste is volgens mij heel erg belangrijk, want ja, wat gebeurt er? Wat komt er uiteindelijk terug voor die 20 miljard van ons allemaal, die Bos en namens ons allemaal insteekt? Een injectie is een mooi metafoor. Je ziet Wouter Bos met zo'n spuit in allerlei bankdirecteuren hun arm, laten we voorlopig zeggen. Maar wordt dat ook zo gedaan? Krijgen ze gewoon geld, die banken en andere financiële instellingen? Ja, uiteindelijk komt het daar wel op neer. Vooral geld waarmee ze dus direct betalingen kunnen doen. Want het is vooral een crisis dat ze geen geld hebben om acuut betalingen te doen. Het zijn andere tijden, Hans Goedkoop. Dat zijn echt andere. Dat is echt een totale wenteling van de tijdgeest. Dat zie je in de hele wereld. We hoorden bij toeval dat jij een van de mensen bent die geld had gezet op IceSafe. En ik had keurig gekeken, zo nog wel. En dan staat er op de site dat die eerste 20.000 nog wat vergoed wordt en de volgende 90% van de volgende 20.000 door de Nederlandse overheid. Die hele riedel die je de afgelopen week stond keurig op die site. Maandagochtend werd ik wakker en ik vond mezelf ontzettend. Ik denk, nu haal ik het er meteen vanaf. En die site was natuurlijk helemaal gefukt, zoals dat in goed Hollands heet. Ja. Hij heeft gewoon zijn geld op een spaarbank gezet die gewoon ook in Nederland mocht opereren. De Nederlandse bank heeft geen strobreedte in de weg gelegd. Nou, dat blijkt nu niet terecht geweest te zijn. Had de Nederlandse bank dat wel moeten doen? Ja, ik denk dat je dat achteraf wel moet constateren. Linksom of rechtsom krijgt u tot een maximum van 100.000 euro uw geld terug. Ja, dat was een prettige mededeling natuurlijk. Ja, nee, ik had niet anders verwacht. Ik vind zelf op een gegeven moment dat het toch wel eens een keer goed is als een Nederlandse samenleving of een wereldsamenleving wel eens een keer de zwakke punten leert kennen. En net wat ik zeg, ik heb eigenlijk wel een beetje het gevoel van misschien is het wel goed dat we eens een keer een beetje teruggaan naar de roots, naar de basic. En dat we ook weten dat er een rem zit op de groei. Olympische Spelen zijn voorbij. Is China eraan gewend dat het voorbij is? Nou, het is natuurlijk wel een post-Olympische depressie. Want er zijn natuurlijk heel erg veel mensen die zich enorm belangrijk hebben gevoeld. Die plotseling weer terug moeten gaan naar hun departementen. Wat is de evaluatie in China zelf? Nou ja, ze zijn natuurlijk allemaal heel trots. En dat nog steeds. Er wordt natuurlijk nog steeds in de staatspers gerefereerd aan het grote succes. En het heeft vooral de medailles. Trots, de medailles. Maar dat is eigenlijk, denk ik, het minst belangrijk. Maar vooral natuurlijk de indruk die China en het imago wat sterk verbeterd is. Voor hun gevoel natuurlijk. En ieder zei, let maar op, door die Olympische Spelen zal het daar uiteindelijk beter gaan. Kun je nu zeggen dat het nu beter gaat dan voor de Olympische Spelen in China? Nou, dat kun je niet zo zeggen, denk ik. Aan de ene kant is er natuurlijk wel veel meer publiek debat gekomen. Het is veel meer open. Mensen kunnen hun mening ook geven, zeker op het internet natuurlijk. Dus er is zeker, China is dichter bij de wereld gekomen. Maar dat is natuurlijk heel wat anders dan vrijheid van meningsuiting of mensenrechten. Want daar hebben de Olympische Spelen absoluut niet voor geholpen natuurlijk. Maar we maken toch maar even officieel bekend dat je de Clara Meijer-Wichmann-penning krijgt. Die krijg je op 10 december. Dat is de dag van de rechten van de mens. Hè? Ja. En die krijg je met name voor de reportages die je in Afghanistan hebt gemaakt, waarin je met name ook aandacht hebt gevraagd voor de Afghaanse burgerslachtoffers. Ja. Je bent heel scherp op dat unembedded willen werken, onafhankelijk willen werken. Ja. Wie jouw carrière beziet, komt in 26 landen terecht waar oorlog is gevoerd en waar jij actuele présence gaf. Ja. Daar ben je ook wel eens bijvoorbeeld een week lang, of soms wel langer, met rebellen opgetrokken. Ja. Dat waren niet allemaal leuke jongens, zal ik maar zeggen. Ik bedoel, ik ben met... Is dat ook niet, is mijn vraag natuurlijk, is dat ook niet een vorm van embedded? Nee, dat is niet. Kijk, je ziet uit deze foto, dat is gewoon in El Salvador in begin jaren 80, een zeer gevaarlijke oorlog in Nederland. Ik ga dus morgens neem ik de bus, ik stap uit, want dat is al een van de checkpoint van de rebellen. Ik praat met die rebellen, heb het fotootje genomen, ik ga terugavond naar de stad. En volgende dag kan ik gewoon naar het leger toe, snap je? En al trek je een week met die rebellen op, zij vragen niet van wat gaat u schrijven. Daar ben ik heel bevrijd in. Hoe komt het dat Nederland eigenlijk
zelfs in relatie tot bijvoorbeeld Vlaanderen, zo slecht is als het gaat over oorlogsjournalistiek. Als er werkelijk geschoten wordt in Irak, dan zie je nog wel dat Ter Zake bijvoorbeeld ook nog verslaggevers in Irak heeft. En Nederland heeft er behalve Arnold Karskens eigenlijk niemand zitten. Ja, ik weet het ook niet. Ik weet het niet. Het is toch, laten we zeggen, gebrek aan moed, denk ik. De kruisraketten die vlogen langs het hotel. En tot vlakbij het hotel zijn ze ook inderdaad ingeslagen. En dat is eigenlijk de hele nacht doorgegaan tot deze ochtend, een uur of 7, 8. Dus net als de meeste inwoners van Bagdad heb ik gewoon een hele broere nacht gehad. Nou, slapeloze nacht. Ja, dat was ook zo.